U bent weer terug hier in de Weerterbergen voor Thuis in Limburg. Zoals u weet met heel veel interviews en natuurlijk met het EK als rode draad. En daar gaan we nu over praten samen met Sef van Goossen, de bekende oud-voetbaltrainer. Welkom. Dank je. Bent u alweer een beetje bijgekomen van de deceptie van afgelopen woensdag? Ja, het moet hè. Nee goed, ik kan daar heel goed mee omgaan in die zin dat ik zeg, ja, op dit moment kunnen we niet beter. Als je nou heel goed speelt, dat je verliest tegen de verhouding in en zo, dan is dat allemaal wat moeilijker te accepteren. Maar ik kan dit wel plaatsen, ja. Ja, hoe teleurgesteld bent u in het team? Eigenlijk niet. In die zin dat er dingen zijn, die heb ik zelf ervaren, dat kan dus gebeuren. Kijk, ik vind bijvoorbeeld dat, ik kan de bondscoach heel erg goed volgen. Als je dus 2 jaar geleden op een haar na wereldkampioen wordt, dan is het vrij logisch dat je op die weg probeert door te gaan. Nou, je bent 2 jaar verder, dus je verwacht dat die spelers verder gerijpt zijn, zich ontwikkeld hebben. Dus dat het zeker niet minder is, maar beter is geworden. En ik vind die keuze dan ook heel logisch. Hè. Tegen alle stromingen in, van Huntelaar wel of Huntelaar niet. Blijven vasthouden aan je concept. Ja, want dat was 2 jaar geleden prima en in de afgelopen 2 jaar is dat ook prima gegaan. Je kwalificeert je heel erg makkelijk. Dus het zou voor mijn gevoel hartstikke stom zijn als je nu in één keer hele andere dingen gaat doen. Alleen wat blijkt nu, soms lijkt het of dat ze geen voetbalidee hebben of dat het concept ontbreekt. Maar dat is er absoluut wel, alleen je ziet, ze krijgen het niet uitgevoerd. Om welke reden dan ook. Ik denk dat een aantal jongens niet de vorm hebben om dit te doen, want het is best wel moeilijk. En dat je ook hebt te maken met een enorme druk die op die groep zit. En die is denk ik gecreëerd door de buitenwacht. Dan kunnen we wel zeggen, daar moet je maar tegen kunnen. Dat is dus ook zo. Maar dat is ook druk die ze zichzelf op hebben gelegd. Want ze zijn eigenlijk al na het WK 2 jaar lang aan het zeggen, en we gaan straks voor de Europese titel. Ja, dat allemaal bij elkaar maakt het heel complex. De vorm is er niet, de twijfels zie je toeslaan. En dan krijg je dus dit. Ja. Dan zeg ik, ze hebben best een concept, alleen ze krijgen het niet vertaald. Maar bedoel, dan kun je zeggen, ze zijn niet in vorm. Dat is een verwijt waarbij elke trainer zal zeggen, nou goed, als je niet in vorm bent, dan kom je naast me zitten en dan zet ik iemand anders in het veld. Ja, maar ik denk dat die uitgaat terecht, volgens mij, van de kwaliteit die je hebt van het voetbalidee, wat die destijds had en nu ook. En dan heb je te maken met een x-aantal spelers, en dat is het grootste gedeelte, waarvan je eigenlijk zegt, nou goed, die hebben zoveel creativiteit, zoveel voetbalvermogen, dat die ook van de ene op de andere wedstrijd van niet goed in één keer heel erg goed kunnen zijn. Nou, daar vertrouw je als coach op. Achteraf blijkt dat dat onvoldoende is geweest. Ja, nu Portugal. Ik zei net ook al, dan ben je afhankelijk van de Duitsers. Denkt u dat de Duitsers hun sportieve plicht gaan doen? En denkt u dat Nederland gaat winnen van Portugal met minimaal 2 goals verschil? Ja. Nou, dat eerste denk ik dus zeker. Dat Duitsland gewoon zijn plicht gaat doen en gaat voetballen voor te winnen. Alleen als, laat ik zeggen, de laatste 10 minuten een gelijk spel op het bord staat, dan denk ik dat die geen overdreven risico's meer gaan nemen. En dat je dan wel eens, zeg ik, de situatie kunt krijgen dat ze op dat punt spelen. Maar voor te beginnen zullen die gewoon spelen voor de winst. Nederland-Portugal, ja, het kan. Maar ik denk wel dat het elftal in een situatie is gekomen dat je, en ook de coach, dat je nu moet zeggen, maar dan moeten we wel echt iets anders doen. Want echt iets anders roept opnieuw de concentratie op. Dan zeggen mensen, oei, opletten, hè, want we moeten dit anders doen en dat anders doen. Kijk, de afgelopen jaren hebben ze als het ware, en dat komt wel eens, ontaart wel eens in een sleur. Ze hebben altijd dat voetbalidee gehad. En ik denk om nu de zaak helemaal op scherp te krijgen, want je moet met 2 goals verschil winnen, moet je wel iets anders doen. Je kunt niet meer vasthouden, denk ik, aan hetgeen wat tot nu toe is gedaan. Dus wat u net zei, vasthouden aan het concept. Kan nu niet meer. Houdt nu op. Dat houdt nu op. Anders denk ik dat je gewoon roemloos ten onder gaat. Dat zie je ook. De groep is onderhevig aan twijfel. Moet ik wel pasen? Moet ik niet pasen? Moet ik hard pasen? Moet ik zacht pasen? Automatismen die er eigenlijk altijd in hebben gezeten, die zijn weg nou. Dat krijg je dus met praten niet meer terug. Je moet iets afdwingen, je moet iets anders neerzetten, wat spelers weer aan denken zet, wat ze weer scherp zet. En dan heb je een kans. Maar is het dan alleen het concept dat moet veranderen of moeten ook de spelers veranderen? Ik denk en. Ik zou bijvoorbeeld nou met 1 verdedigende middenvelder gaan spelen. En of dat nou, daar moet je voor tussen de groep lopen om daar een goede keuze in te maken. Moet dat Van Bommel zijn, of De Jong, of Strootman. En ik zou Van Persie en Sneijder daarvoor zetten. Ik zou een diepe spits, Huntelaar, de linkerkant bezetten, de rechterkant bezetten. Dan loop je wel risico's, want je hebt een super aanvallend elftal. Maar je moet toch risico's nemen, vind ik. Ja, je hebt niks te verliezen. Niks te verliezen. Dus volgens mij is het en. Maar u kent Bert van Marwijk, denkt dat hij inderdaad uw lijn gaat volgen? Ik denk wel, ik ken Bert heel goed volgen. Ik vind hem ook nog altijd, ook ondanks de 2 nederlagen, een topcoach. Maar ik denk wel dat Bert ook nu in een stadium is gekomen en ook gewoon aanvoelt,
om te winnen met 2 goals verschil van Portugal moet er echt iets gebeuren. En dan is dat absoluut nodig. Ja, begrijpt u alle kritiek op Bert van Marwijk? Want het is eigenlijk heel vreemd. Hij is 4 jaar de held geweest, 4 jaar de beste trainer genoemd die Nederland ooit heeft gehad. En nu opeens in 1 week tijd lijkt zijn reputatie door alles en iedereen te worden afgebroken aan de grond. Daarom, het bekende verhaal van de 16 miljoen bondscoaches. Ja. We zeggen, we moeten blijven zeuren, want het maakt het interessant. Alleen je moet je als coach en ook als speler daar wel tegen kunnen beschermen. Ja, dat is nu onder de hoogste druk moet dat gebeuren. En dan zie je, en met name links en rechts bij wat spelers, dat ze daar ondanks de verschrikkelijke grote ervaring die ze hebben, dat ze daar toch af en toe moeilijk mee hebben. Want uit de commentaren merk je dat ze toch heel veel meekrijgen van wat hier in Nederland allemaal verteld en geschreven wordt. Ja, dus al die verhalen van we volgen het niet en we krijgen het niet zo mee, dat is allemaal onzin. Die komen binnen, want als je naar huis belt, dan zeg ik, ja, dan komt ze hebben allemaal internet, hè? Komt toch het verhaal van naar boven van wat wordt er allemaal verteld. Daar hebben ze het heel erg moeilijk mee. Dus zeg ik, ja, dat het zo snel omslaat, dat is bekend, dat weten we. Ze hebben ooit eens een standbeeld voor mij in het centrum van Genk willen plaatsen. Toen heb ik gezegd, dat mag, maar maak het dan wel van hout. Dat als het wat minder gaat, dat we het in brand kunnen steken. Met andere woorden, ja, zo snel gaat het. Ja, Bert van Marwijk zei wel eens vaker, het is eigenlijk geen salaris dat we krijgen, maar het is gevarengeld dat wij als trainer eigenlijk krijgen. Wel, ja. Maar als je gewoon door dingen heen kijkt, dan zeg ik, wat de coach nou doet, dat is allemaal, ja, zeg ik, voor mij heel helder. Dat is een logische keuze wat hij maakt. Alleen, ja, de keuze pakt wel verkeerd uit. En daarom denk ik ook dat nu hij ook voelt, ja, we hebben niks te verliezen, het moet gebeuren. En in deze, oneerbiedig gezegd, sleur, krijgen we dat niet meer voor elkaar. Dus er moet wel echt iets anders gebeuren. En dat gaat ook gebeuren, denk ik. We gaan het volgen. Mark van Bommel, 2 jaar geleden een van de beste Nederlanders op het WK. Nu krijgt hij ook weer een hoop kritiek. Ja. Is dat terecht? Dat is in zoverre terecht dat als je het puur op het beeld bekijkt, wat gebeurt hier nou, dan zeg je, ja, links en rechts komt Mark tekort. Maar ik vind het de grootste onzin door die kritiek naar het middenveld te schuiven, naar de achterste lijn. Want als je ziet, het gaat toch altijd om, als je je taak wil uitvoeren, en Nederland speelt niet 4-4-2, maar 4-2-4. Dus daar liggen op het middenveld geweldig grote ruimtes. Als die bij balverlies ook niet afgedekt worden door de voorste, en dat ontbreekt de laatste 2 wedstrijden, dan krijgt het middenveld dus gewoon hartstikke moeilijk. Die moeten zo'n grote ruimtes belopen. En dan heb je achter geen andere keuze dan terug te lopen. Je kunt niet naar voren. Dus denk ik kan me voorstellen dat mensen zeggen, ja, Mark van Bommel, daar ontbreekt wel iets. Maar als je dus dieper naar dingen kijkt, dan zeg je, hoe ontstaan dingen? Dan zeg ik, ja, het kan niet anders. Dit is door een middenveld en door een achterhoede niet te bespelen. Je ziet als je de wedstrijd tegen Duitsland bekijkt, zie je bijvoorbeeld dat op een gegeven moment 4 aanvallende spelers van Nederland helemaal aan de linkerkant staan. Nou, zet dan het beeld maar stil, dan ga ik je vertellen waar Duitsland, welke kant dat hier gaat spelen, aan de andere kant. Alleen dus alles open. Dat zouden die 2 middenvelders moeten kunnen afdekken. Dat gaat dus niet. Onmogelijk. Ja. Heel veel gepraat, heel veel gezegd de afgelopen week. Welke discussie zegt u, daar moeten we nou eens een keer mee ophouden? Dat hebben we nou allemaal gehoord, dat is allemaal onzin. Ja, het verhaal van Percy Huntelaar. Goed, maar dat gaat ook ophouden. Want ook in deze situatie waarin dit elftal zit, is echt niet de oplossing van Percy eruit en Huntelaar erin. Want Van Persie voetbalde eigenlijk niet slecht. Hij miste kansen. Dat is waar, maar hij voetbalde niet slecht. Daar moet je wel op afgerekend worden. Ja, dat wel? Ja, vind ik wel. Je staat op een positie. Jij, die speler, zeker in de speelwijze van het Nederlands elftal, staat altijd het dichtste bij de goal. En die krijgt ook, bewust of niet bewust, de meeste kansen. Dus als die kans er is, moet je er wel in. Dus prima dat je leuk voetbalt, maar je moet wel die ene bal erin schieten. Ja, hoe vindt u het EK tot nu toe überhaupt gaan? Is het een EK wat we ons nog lang zullen heugen op basis van de eerste week? Op dit moment niet, denk ik. Rusland heeft uitgehaald, verrassend. Spanje heeft het moeilijk gehad, laat ik zeggen, alle toonaangevende landen. Want Duitsland had de eerste wedstrijd ook heel erg moeilijk. Het is nog allemaal een beetje, het moet nog op gang komen, heb ik het gevoel. Dus wat tot nu toe is gebeurd is, ja, min of meer doorsnee. De echte vedette hebben we ook nog niet gezien. Dus het moet nog allemaal gebeuren, denk ik. Je krijgt straks het spanningsveld natuurlijk, zeker als je door de pool heen bent. 1 fout maken en je ligt eruit. Ja, dan krijg je weer andere wedstrijden. Tot op dit moment vind ik het nog altijd een beetje vlak. Maar ik ga er wel van uit, want kwaliteit loopt daar wel rond dat straks toch wel dat er nog vuurwerk gaat gebeuren. Ja. Gaan we even naar Limburg toe, want ook deze week nieuws rondom de Limburgse clubs. Met name rondom Fortuna. Fortuna heeft een nieuwe trainer, Willy Boessen. Terechte keuze, goede keuze? Ik denk het wel. Kijk, ik heb in de tijd dat VVV op zoek was, toen Glenn de Boek wegging,
en ging zoeken naar een nieuwe trainer, heb ik gezegd, nou, kijk nou niet naar namen, kijk nou naar kwaliteiten die bij deze club op dit moment passen. Dus die om kunnen gaan met de situatie. Nou, in dat kader denk ik dat Wil voor Fortuna een hele goede keuze is. Want Wil heeft natuurlijk wel wat ervaring in clubs die het moeilijk hebben. Hè. Dat heeft hij zelf bewezen bij VVV toen hij het over heeft genomen het vorig jaar. Dat hij daarmee om kan gaan. Dus je staat onder andere druk dan bijvoorbeeld kampioen moeten worden of willen worden. Hij kan bouwen. Hij heeft eigenlijk niks te verliezen, simpel gezegd. En ik denk dat Wil dat absoluut heel erg goed kan. Dus wat dat betreft, een hele goede keuze, voor mijn gevoel. Ja, Fortuna, daar was het lange tijd stil rondom de trainer, rondom de situatie bij die club. Hoe vindt u dat ze dat de afgelopen weken hebben aangepakt? Is die stilte misschien niet te veel en te stil geweest? Tuurlijk, mensen rondom de club, supporters, gaan zich afvragen, wat gaat er nou gebeuren? Er is iets in gang gezet en we horen niks meer. Dat maakt mensen onrustig. Vertel wel iets. En ook kan ik begrijpen dat je niet alles kunt vertellen wat er zich intern afspeelt. Maar geef de mensen wel regelmatig wat informatie, want daar kan ik iets mee. Op het moment dat het te stil is, dan gaan mensen zich vragen stellen. Gaat dit wel goed? En als mensen zich vragen gaan stellen, krijg je onrust. Dus voor mijn gevoel is het wat te rustig geweest. U bent adviseur bij VVV Venlo. Hoe staat het daarvoor? Want VVV zat natuurlijk ook lange tijd in een onzekere situatie. Kon eigenlijk pas met nieuwe spelers gaan praten nadat ze zeker wisten dat ze in de Eredivisie bleven. Hoe hangt de vlag ervoor? Ja, ik heb daar een prima... Als ik kijk van wat is er in die korte tijd gebeurd, want je geeft het al aan, hè, je moet lang wachten. En vaak ben je dan ook wel eens te laat, omdat spelers al een keuze hebben gemaakt. Nou, ze hebben toch de afgelopen half jaar goed speurwerk gedaan, moet ik zeggen. Wetende wat de begroting is, wetende hoeveel geld dat je kunt spenderen aan spelers. Dat is relatief weinig ten opzichte van 15 andere clubs in die eredivisie. Dus je moet met de middelen heel slim omgaan. En wat ze nu hebben gedaan is jonge, talentvolle spelers met een groot ambitieniveau aantrekken op de posities waar ze mensen nodig hebben. Ja, ik denk als Maya verkocht zou worden, dan komt er ook geld binnen. Dan kunnen ze die centrale verdediger die ze dan nog moeten aantrekken, die kunnen ze aantrekken. Ik denk dat daar een spits bij moet komen. Nou, ik weet dat ze met Danny Hoeze bezig zijn, want Nofor alleen is een te groot risico. En misschien ook een rechterspits. En dan staat er denk ik een prima elftal. Dus ze hebben op hele korte tijd, met investeringen die binnen die begroting, binnen het budget past, hele talentvolle, gretige jongens aangetrokken. En ik denk dat dat voor die club heel erg belangrijk is. Ja, dat gaan we allemaal merken straks in augustus als de bal weer gaat rollen. Ja. Even terug naar het EK, want hoe gaat u kijken? Is dat meestal thuis, alleen op de bank met de vrouw? Of is dat in een dikbevolkte kroeg? Ja, wat ik niet moet doen, tenminste dat zegt mijn vrouw, steeds het blijven bekijken als coach. Want je bent geen coach meer, zegt ze. Ja, is dat lastig voor u? Ja, dat is lastig. Eigenlijk ontspannen en kijken wat om me heen allemaal gebeurt, daar heb ik het moeilijk mee. Ik zit toch, daar betrap ik me dan zelf ook op als coach te kijken. En dan heb je eigenlijk het liefste niemand naast je. Hè? Of in elk geval mensen die de mond houden. Ja, zo werkt het natuurlijk niet. Dus tegen Duitsland hebben we ook met 8 mensen gekeken. Weliswaar voetbalmensen die dan op een eigen manier ook naar die wedstrijd kijken, dat mag ook. Maar het liefste zit ik in een rustige omgeving dat ik de wedstrijd kan volgen. Oké, dus niet in een drukke kroeg met een hoop... Nee, dat kan toch wel gebeuren hoor, maar... maar wel in oranje neem ik aan? Of? Ja, en de padden was het moet en de shalom. Ja, zo koud was het nou ook al niet. Hè? Nee. Goed, nou we gaan het allemaal zien. Een hele fijne EK gewenst. Veel succes, ook bij VVV. En graag tot straks als de bal weer gaat rollen. Dank u. Ja, Stefan Goossen gaat dus niet kijken in een dorpscafé, maar wij gaan er wel over zingen. En dat doen we hier met de Sunsets, met het kleine café aan de haven.
Ja, dat zijn de Sunsets die natuurlijk dromen van een grote carrière als artiest. En wie dat ook doen, dat zijn een heleboel jeugd die meedoen aan Rockstar for a Day. En dat is een competitie waarin ze hun beste beentje voorzetten en natuurlijk willen lijken op een groot idool. De tweede voorronde die is inmiddels geweest en de grote finale die ziet u volgend weekend hier op TV Limburg. De opnames daarvan die zijn overigens op woensdag de 20e hier op vakantiepark te Weerterbergen. Maar eerst gaan we kijken naar de tweede voorronde van Rockstar for a Day. Ja jongens en meisjes, daar zijn we weer bij Rockstar for a Day achter de schermen. We staan hier met de oudste deelnemer. Nee, grapje Henk. Dankjewel, dankjewel. Jij bent jurylid bij Rockstar for a Day. Ja, en wat ik graag wil weten is, waar let je nou allemaal op bij die artiesten? Nou, ik doe het nou voor het 3e jaar. Ik vind het fantastisch om te doen op de eerste plaats. Compliment voor jou trouwens. Waar ik op let, het zijn kinderen van 6 tot en met 14, dus je moet niet te kritisch zijn. Het zijn beginnelingen, ze moeten een kans krijgen om te beginnen, zeg maar. En als je dan heel kritisch gaat worden, ja, dan komen ze volgend jaar niet meer terug en dat is niet de bedoeling. Ja, dat klopt inderdaad. Je ziet heel veel kinderen terugkomen. Ja. En dan met die opbouwende kritiek, dat is wel goed dat je dat ook zo oppakt. Dat vind ik wel fijn, Henk. Je ziet wel aan de kinderen dat er toch wel veel talentjes tussen zitten. Je merkt het verschil tussen kinderen die talent hebben en je merkt ook het verschil tussen kinderen die echt gepusht worden. En ik geef het aan de ouders, push de kinderen niet, laat ze gewoon lekker hun eigen ding doen. En dat lukt het meeste. Ja, kijk, en daarom is Henk van Baren dus ook al 3 jaar jurylid met deze boodschap. Niet pushen, gewoon lekker op het podium stralen. Dat is Rockstar for a Day. Goed, van de rocksterren gaan we naar de voetbalsterren. We gaan eens even kijken hoe Hubert Vos en Sef Vergoosen het er vanaf gaan brengen op ons doel. Het Kickstart-spel, 3 keer schieten, zoveel mogelijk punten. Het record staat op 180 van niemand minder dan Dieter Koblenz, de zanger. Heren, volgens mij kunnen jullie beter. Had hij erg veel gelukt dan? Nee, hij zat er goed op. Ja? Hij zat er goed op. Dus ik kan buiten zingen, kan hij nog meer. Hij kan nog veel meer. Eens kijken of u behalve besturen en u behalve trainen ook het goede voorbeeld kunt geven. Wie wil er beginnen? Burgemeester mag beginnen. Burgemeester mag beginnen. Leg ik hem gereed? Zou zeggen, Mag ik hem eerst even voelen? Ja, een echte prof. Even kijken hoe het balletje is. Ja. Bij penalty schieten is dat verkeerd. Dan moet je zelf beginnen als je de keuze hebt. Is dat zo? Ja, je moet de tegenstander achter je aan laten hollen. We zullen tegen Nederlands Ik spelers zal zeggen wat ik ga doen. Ja? Ik ga met het binnenkantje op de 190 proberen. U gaat meteen voor het hoogste aantal? Ik wel. We gaan het zien. Ja? 60. Dan moeten er 60 zijn. Kijk, en nou krijg je nummer 2. Wat ga je nou doen, nummer 2? Nee, nou is speler 2, hè? Dus Sef Vergoosen, Okay. Nou, eerste bal. 70. 10 voor. 10 voor. je doet het geweldig, Stef. De druk ligt bij de burgemeester. Je bent goed bezig, maar ik ga mijn tactiek niet veranderen. Ik ook niet. Ik blijf hoger. Bert van Maal, ik wel, zeiden we net. 3 keer 70 ben ik winnaar. Hier hè? komt hij linksbuiten van de burgemeesterselftal. Ja, hij telt hem. Hij telt hem 80 erbij. 80 tegen, 140 tegen 70. Tweede bal voor Sef Vergoosen. Sef, ik vind het niet erg om voor jou te verliezen. Hey, 2 keer 140. hè? Het komt aan op de laatste bal. 3 keer 70. Wat staan we gelijk? Ja. Die staat gelijk. Alle 240. Zo. Nou. Ja? Laatste bal. Nee, volgens de computer was hij niet raak, meneer Vos. Nou, dan is hij mis. Daar kunnen we niet over discussiëren, hè? Dan rol ik hem gewoon naar de 20. Dan ben ik hem echt wel Nee, we gedaan. gaan op zijn Nederlands. hè. Hij gaat Voor het hoogste, Sef, het hoogste. U kunt het record nog krijgen, meneer Vergoosen. Oeh, dat is heel veel net. Ik moest wat gokken. We hebben het alle twee op 140 gehouden. Dat is een sportieve... Dat vind ik wel. Ja.
Oké, heren, dank jullie wel. Helaas geen eerste plek voor deze twee heren. Dieter Koblenz nog steeds op 180. Morgen een nieuwe uitzending. Ook dan gaan we hier schieten. Dan onder andere met niemand minder dan Willy Brokamp, oud-international, oud-topspeler van MVV en Ajax onder andere. En we hebben hier te gast niemand minder dan de Deurzakkers. Ga ik dus kijken. Maandag vanaf 8 uur 's morgens thuis in Limburg. Hoi.